Hoe zijn jouw schoolperiodes geweest? Hoe was jij op school? Want op school was je ook al rapper. Ja. Dus? Ik zat in Almere op school, ging naar middelbare school in Almere. Het ging, ja, moeizaam. Ik was aan datum school, dus je moest voor zelfstandig doen. Daarna ging ik naar Den Haag en toen was mijn vader gewoon echt op mijn huid. Weet je toch? En toen ging het gewoon. Ben ik daarna naar ROC gegaan. En toen begon een carrière te lopen. Ben ik daarna naar Herman Brood Academie gegaan. Een muziekschool. Maar daar heb ik het ook niet afgemaakt. Ik heb nog nooit gehoord dat iemand Herman Brood heeft afgemaakt. Ik wel, man. Ja? Ja, ja, een paar. Ja. Seven heeft het. Ik zat met Seven in de klas. Hij had een mooie regeling met ze. Mooie regeling met ze. En Leo Kleine zat op die school. Martin Garrix. Wel een naam. Maar nu zie je zo'n hele nieuwe lichting. Is het zeg maar een dure school? Ja, gewoon een normale school. Gaat bij jou op school? Ook goed, man. Maar het gaat over hem. Hoezo gaat het steeds naar mij, man? Doe even normaal, jongen. We hebben het over hem, man. We kunnen ook naar jou gaan als je wilt. En je weet toch? Oké, okay, die man is hooggeschoold. Hoe gaat het bij jou op school? Ik zit niet meer op school, man. Hoezo zit je niet meer? Ik ben gestopt, naar aanleiding van... Ik zeg je eerlijk, jullie allemaal, jullie moeten gewoon school skippen, man. Naar aanleiding van wat? Luister niet naar Yuki. Ja, nee. Mensen, ik wil jullie aanraden... Naar aanleiding van wat? Niet naar school gaan, man. Ik wil jullie aanraden om op school te blijven tot je weet wat je... echt wil doen, snap je? En tot die tijd, blijf sowieso op school, man. Heb je dus betaald die studieschuld? Ja, die studieschuld van hem. Sta je? Heb je dus spijt van dat je bent gestopt? Of misschien maar 4 maanden of zo. Heb je de spijt van dat je bent gestopt of dat niet? Ik heb geen spijt, want het loopt gewoon, man. Dus okay, ik heb dan geen is het spijt. Dan is het goed. Sick, man. Maar jij gaat wel op school blijven? Natuurlijk, man. Ik heb geen keuze. Ik moet. Ik verkoop toch shirtjes? Bro, ga niet.